Het station met de kortste stationsnaam van Nederland. Station Oss. Oss kreeg in 1881 een station aan de nieuwe spoorlijn tussen Nijmegen en Tilburg. Daarvoor was Oss voornamelijk afhankelijk van weg en water voor transport. Voor de zo gewenste economische groei was de komst van een spoorlijn en station zeer welkom. Zeker voor de grote margarinefabrieken in Oss. Die fabrieken kregen nog hetzelfde jaar toestemming om eigen spoorlijnen tot het station aan te leggen. Perfect voor de aanvoer van grondstoffen en het verzenden van hun producten. Over het eerste stationsgebouw hebben we opvallend weinig kunnen vinden. Het was in ieder geval een langgerekt bakstenen gebouw met 2 zijvleugels. Het gebouw is wit geschilderd en kende puntgevels. In het midden zaten 2 hoger gelegen delen waar waarschijnlijk de stationschefwoning was gevestigd. En aannemelijk de woning van de restaurateur, want er was een stationsrestauratie in het gebouw te vinden. Waarschijnlijk waren er ook een aantal dienstlokalen te vinden, aangezien Oss een ruim opgezet emplacement kende. Hier kon gerangeerd worden met goederenwagens om die tot complete goederentreinen samen te stellen. In de jaren 70 worden de meeste van de fabriekslijntjes gesloten. Maar er komt een nieuwe stamlijn voor in de plaats, die naar het in de jaren 60 ontwikkelde bedrijventerrein Elsenburg aan de noordzijde van Oss loopt. Met de toepasselijke naam Stamlijn Elsenburg. In de jaren 80 wordt die lijn zelfs nog verlengd, tot aan de silo's van CHV. Het station zelf wordt ook aangepast. Het verouderde stationsgebouw wordt gesloopt en Oss krijgt er in 1982 een voor die tijd modern en open stationsgebouw voor terug. Een van de vaste architecten van NS, Peter Kilsdonk, ontwerpt het stationsgebouw dat er nu dus nog steeds staat. Het station had een loket voor informatie en treinkaartjes en dit werd later vervangen door een kiosk. Tegenwoordig zit er een stationshuiskamer in het gebouw. De moderne en huiselijkere versie van de vroegere kiosk op NS-stations. Station Oss heeft een cruciale rol gespeeld in de economische ontwikkeling van de stad. Het verbeterde de transportmogelijkheden voor zowel personen als goederen, wat bijdroeg aan de groei van lokale industrieën, zoals de margarine- en vleesverwerkende industrie, waar Oss onbekend staat. Het grote emplacement van Oss is in 1981 grotendeels gesaneerd. Er liggen 2 doorgaande sporen voor het reizigersverkeer en er liggen 2 opstelsporen voor goederentreinen. Tegenwoordig wordt de stamlijn Elsenburg namelijk weer volop gebruikt. Nu door de Osse Overslagcentrale, kortweg OOC, die de treinen op haar terrein kan laden en lossen. Daar worden goederen overgeslagen naar vrachtwagens en schepen, of juist van die vervoersmiddelen naar de trein. Zij willen in de toekomst het spoorvervoer hier flink uitbreiden. Misschien groeit het emplacement van Oss ooit ook weer naar de oude situatie. In de huidige situatie zijn dagelijks goederentreinen te zien die vanaf het station van Oss door een diesellocomotief opgehaald worden en die de trein naar de overslag brengen.
Wat wel is gebleven, is dat de worstenfabriek naast het station er op sommige dagen voor zorgt dat je aan de geur herkent op welk station je bent. Veel reizigers die langs Os komen, zullen dit herkennen. De gemeente Os is van plan om een nieuw station aan te leggen, het spooremplacement om te bouwen en 6 spoorwegovergangen te vervangen door tunnels. Flinke plannen dus. Wat zou het station zelf beter maken, denk je? Laat het weten in de reacties. Over welk station zou jij een reportage willen zien?